op het vlak van wetenschappen. Dat blijkt uit een 3-jaarlijks onderzoek van de OESO, Organisatie voor Economische Samenwerking en Ontwikkeling. Maar deze medaille heeft ook een keerzijde. Er zijn grote verschillen tussen de leerlingen onderling en, opmerkelijk toch wel, veel Vlaamse 15-jarigen zijn minder gemotiveerd dan hun leeftijdsgenoten in andere landen. Onze leerlingen doen het eigenlijk heel goed in wetenschappen, maar als je ze vergelijkt met leerlingen in andere landen, de motivatie om bijvoorbeeld later zelf verder te gaan in een of andere wetenschappelijke studierichting, die is toch net iets minder groot. Het is precies alsof ze er wel goed in zijn, maar er niet veel plezier aan beleven. En daar moeten we op werken. Ik denk dat we de aandacht voor wetenschap, voor technologie, het plezier om daarmee om te gaan, daar moeten we meer aan doen, eigenlijk van in de lagere school. Hoe kun je kinderen plezier doen krijgen in wetenschap en technologie? Minister Van den Broeke probeert het met zogenaamde proeftuinen, vernieuwende onderwijsprojecten. In 7 Vlaamse basisscholen maken de leerlingen op een boeiende manier kennis met technologie. In de Sint-Jozefschool uit Overijse is er zo'n proeftuin. En vanmorgen trokken de leerlingen naar het onderzoekscentrum IMEC in Heverlee. De leerlingen van het 5e leerjaar van de Sint-Jozefschool houden geen verkleedpartij, maar vooraleer ze het IMEC binnen mogen, moeten ze wel beschermende pakken aantrekken. Dit onderzoekscentrum is gespecialiseerd in nanotechnologie. Zo'n 1400 mensen onderzoeken hoe men chips kan verbeteren. De chips die hier gemaakt worden, onderzocht en ontwikkeld, die worden dus voor heel veel dingen gebruikt. Wordt gebruikt in de ruimtevaart, wordt gebruikt in huishoudelijke toestellen, ook heel veel voor de gezondheidssector. Deze leerlingen krijgen 12 lesuren per week technologische opvoeding. Ze leren hoe elektrische toestellen werken en hoe een computerchip eruit ziet. Waar lijkt dat op? Een dier, wie kan dat vergelijken met een dier? Een duizendpoot. Het grote voordeel is enerzijds dat kinderen, op het niveau van de kinderen, dat kinderen meer betrokken worden op vlak van technologie. Dus dat wij in hen een aantal talenten gaan ontdekken die in het klassieke onderwijsmodel, waar de klemtoon vooral ligt op taal en wiskunde in het onderwijs, dat veel moeilijker ligt. En dat kinderen daar ook later dan op kunnen verder bouwen en meer gericht hun keuze gaan maken, ook als ze verder gaan studeren. In de lessen wordt de theorie ook meteen getoetst aan de praktijk. De leerlingen bouwen zelf een eenvoudige telegraaf. Ik zou eigenlijk graag zo bij zo'n elektronische werk kunnen werken, omdat ik vind dat zo tof. En als je dan zo aan zo'n elektronische dingen kunt poetsen, ik vind dat tof zo. Ik wil later liever meester worden. Ja, misschien moet ik dat later wel worden. Misschien. Niemand kan de toekomst voorspellen.